Ik wil heel graag mezelf blijven ontwikkelen. Maar ik merkte ook wel in mijn vak als recruiter dat het papiertje best belangrijk was. Toen ik hier kwam was eigenlijk gelijk vanaf het eerste moment dat ik dacht, wat een betrokken mensen die hier staan. Ja, en dan denk ik, die betrokkenheid, dat was voor mij echt dat ik dacht, ja, daar ga ik voor, daar kies ik voor. Wat me ook heel erg opvalt bij de Hogeschool Utrecht is dat docenten vanuit het werkveld komen, betrokken zijn bij medewerkers, maar ook wel echt bij het HRM-vak. Ja, ik merk gewoon dat ik, maar ook mijn medestudenten dat ontzettend interessant vinden. Hoe heb jij dat dan gedaan als HR-adviseur? Maar ook wel heel veel dingen meeneemt. Van, goh, wat speelt er nu? Wat zijn de trends? De vakken zijn heel breed, HRM, dus een stukje bedrijfskunde, HR-analytics, strategisch HRM. We hebben net de internationaal HRM gehad, dus het is eigenlijk van alles wel wat. Maar het meeste is voor mij toch, wat ik zeg, een andere manier van denken die ik heb geleerd bij de HU. Het is een nieuwsgierige houding die je leert aan te nemen. En dan daarbij vanuit resultaten onderbouwd een advies kunnen geven. Ja, ik merk dat ik daar echt heel veel aan heb. Gisteren was ik bij een lokale Rabobank en we hebben daar een onderzoek gedaan, een kwalitatief onderzoek. En vanuit de resultaten hebben we dan een advies gegeven. En dan gaan ze een aantal dingen van overnemen. En dat was het onderwerp talentmanagement. Ja, daar ben ik best wel trots. Dat geeft ook wel energie. Ik denk, ja, daar doe je het toch ook wel voor. Dus het is niet alleen maar die opleiding, maar ook tegelijkertijd gelijk iets op mijn werk laten zien dat je jezelf ontwikkeld hebt.